Het moet meer dan 2 uur in West ha, dat er in Friesland een hele verneemde reetridder weer. Adam Jitter. Hij heeft een achternaam, maar net één koerie achternaam. Ze nemen hem naar de sport dat er zijn uitblonk. Reetridder. Adam Hutridder. Het oerl dat Adam verschijnde, wat het nou in Greensland wie in Friesland Drenthe of Overijssel. Hij zette altijd al met het gouden horloge, zilveren tabaksdozen of die enorme side spek. Wat jou Adam uit Friesland verschillend zeggen aan de start in zijn karakteristieke lange onderbroek, dan weer de rest kansleers een tweede of een derde prijs. Hij kwam met de woorden trouwens dat het weer een voel mansje. Nou, deze Adam Hutridder gaat op een dag in een knappe winter, door winden nog knappe winters, koning Rolbert had Friesland stevig tussen de kiezen. Die gaat op een dag te praten over ijs in de richting van de Jedammen, achter Jennewoord, bij de Veenhoopse lieken nog. Het gaat dat het sliet jaagt, want de baandel is er mooi terug, de leidt hies de ijs. En hier is de Samar. En hoe gaat het zo'n dag? Je hebt elkaar in lang net troffen. En schouwen wat noffelijk om een hut en praten een piepvol. En smoken een piepvol, een pansje van dit, een pansje van dat. Nog wat eten, nog wat drinken. En in één zocht Adam dat eruit uit. En hij werd zuur wat kjel en zei bliksem piepen. Ik vroeg bij Ljotskin daar waarom, maar dit slag het net, het is al skimmerig. De gastheer pakt zijn lamp en zei: boeten hing het straks en nog volle gruttere lampen. Het is volle mannen, dus geen enkel probleem. En Adam is zo goed net of je bloed nog te eten. En krijgt 2 enorme borden vol bruine bien, woordbien met dik spekvet en stik en spek. Inhouden moest hij, zei de gastheer, dank est rieden. En zo is het. En als Adam onderbindt is het in die alle gelucht. Een prachtige nacht. Stil, uit een trog, batst een skoorvarm uit en het lood van redens op ijs. En de hemel, het verwulf, of binder handvol glitterkes in ongooid, het is een en al ster. En daarachter de machtige lampen, het machtige vuur, de mannen. Het gaat van wonder. Lange slagen, warm worden, warm bluwen. Mooi verroer, rieden, skekken. Links, rechts, geen mens op de baan, elk had de warmte bezocht van hut of bedstee. Maar dan, in een zocht Adam, er in een vierter rechts wat in het rijt staan. Het ligt een hokje of een moontje, het wie de hinderreis net. En als er dichterbij komt, en dat is Samar Safir, zocht er dat het een manspersoon is. En behalve nieuwsgierig, is dus Adam ik net benauwd. Ik zei al, hij komt uit de Friese bodem. Dat hij stuurt naar rechts, zet de hakken in het ijs en zei: goeie. Geen reactie. Nog eens. Goeie. Hij komt een beetje dichterbij en spreekt hem dan nog eens aan. Goeie. Ben je het paardbuster? Kan ik jou misschien helpen? Ik ben je wel bekend en ljoch genoeg. Maar er komt geen antwoord. En dan kan je vernemen dat dus Adam een mansje is uit de woden. Hij wordt wat kwart van de kop. En zei het in die machtige brede reg die er staat: nou, zeg eens wat man, ik zeg jou fatsoenlijk de tijd van de dag, kan je net wat fatsoenlijks voor hem zeggen. En dat hier us Adam Hutridder misschien beter net sissen kent. Want dan komt er in die beweging in het stalt, in de persoon in de achterkant. Dat draait hem starig naar Adam ta. En dan besouwt Adam hem over wat er zocht. Het het springt hem van hier naar daar, slacht als een lamme stutje en hij weet op slag en dadelijks wat er vorm had.
Het is de beruchte, de verneemde smid van Jennewoord. De duivel van Jennewoord of de langslettermer man. Daar gaan de grauwelige verhalen over. Oorspronkelijk is het smid Harke van Jennewoord, die hem lang lien te kwadien had in een van de polen in de omkrieten van het Wetterdwarp. En daarna geen reis meer fine koeien. En omspoken bij het simmer en bij het winter. Altijd onderwijs wie, meestal onder wetterluts, skipper om mijn kop keerde, reetrieders in weg en verdwijnen liet. En nou stiet Adam Hutrieder, de verneemde kampioen, eeg in eeg met de deertzolle van de smid van Jennewoord. En dan maakt het er de snelste start ooit van zijn leven. Adam skekt van zijn leven. Links, rechts. En hield die keeper er even heel vlug achterom. De smid zit hem op een hakken. En dan in een flauwe bocht. Een grut, zwart plak met wat wiets in de midden. Een wek. Dat weet de hinderreis net. Adam kent het links, hij kent het rechts. En hij springt over het wek en de mannen. En komt o wonder aan de orenkant op redens terug. Maar de smid springt ek. Maar ja, die is net zo atletisch als uw woordman. Hij springt wel, maar komt van de rane te lane. En in één keer gaat de kop van de romp. En als Adam dat zocht, dan denkt hij, ik ga het redden. Waar zult zonder romp nog in achtervolging gaan. Maar dan had het boeten de smid van Jennewoord rekenen. De kop, de deertskop, komt vlokkend en rachend en skellend, zagend achter hem aan. En dat gaat hut, als een koel, als een explosief, gaat hij in de achtervolging. En wat Adam net weet is, dat onderwetter de romp van de smid van Jennewoord al lieke hut mij gaat. En dan, als Adam denkt dat er wat meters wint, is er in een west een zwart plak. Maar mooi wit in de midden de mannen. Hij kent het links, hij kent het rechts, hij kan alleen nog maar weer springen. En dat dochter. En hij rijdt het weer. Maar rek het al over de kop. Valt, doezelt even, gliert een eind en ik de kop springt. De smid liet het net zitten. Maar komt krek, wenn het over dat brede wek heen. Maar hoe is het toch mogelijk? Ja, het is een duivels verhaal. Zo is het. Hoe is het mogelijk? Die romp die komt er ik krek aan en dat kletst er op elkaar en dat vriest vast. Want ik zei al, het vriest, dat het ongelt, dat het knapt. En de smid verrot hem met voorhammer en al uit het ijs en begint twakken ze voel aan die achtervolging. En Adam denkt alleen nog maar, ik moet zien dat ik in een born kom, in een dorp. Watten moet je lezen, waar is de ingang van de veert? Want hij weet dat de macht van de smid minder is als er tussen de hoezen zit. En daar uiteindelijk is de ingang van de veert. Maar dan schutter ik in het lucht van zijn grote rone vreun daarachter een groot skaat jonken hem verschijnen. Het skaat schoot op jonken hem. Een punt moet ze. Wat breeds. Het wordt heel tijd langer. En uit het skaat maakt het hem een erem los. Maar het bekende zwierde voorwerp. De smid komt dichterbij. Zilt slaan. Doch de hammer omheeg. Onderhellen de hammer. En dan in een zet Adam de redens dwars op het ijs. Houdt het op voeten. En de smid veegt er finaal bedel. Flingend achter de hammer aan. En de gerre bedar is in het hienste ijs. Zo klem als een knie voor de kriesdagen. Denkt Adam. En hij zet ouw. Hij zet weer ouw. Deer in een. Maar de smid, bang dat zijn slachtoffer in hem komen zal, pakt zijn laatste krachten bij elkaar, griep de hammer en denkt, ik krijg hem. En die flingert er achterom. Nou dwars er alles in. Want nog nooit is hem een slachtoffer ontkomen. De hammer heeg. En dan is Adam tussen de hoezen. En hij weet dat daar de macht van de duivel van Jennewoord, van de smid, wat minder grut is. Alleen nog in het Wetterland is er oppermachtig en hij denkt, ik ga het redden. En dan zoest het er als een zwel met de wien in de reg, onder de bregen de draai van Wattentrog. En de smid zit hem nou deun op de hakken en zult tas slaan.
maar rekkend boeten de bregen en veegt met barstensgeweldje in het bouwwerk aan en verdwijnt stadig met bregen en al die van het draaiwerk uitknald is, terug het ijs in het wetter. 500 meter verderop leidt Adam het rieder meer deer als libben op een wal. En kwartelt op handen en voeten mijn mooi door het paard naar de deur van het café. En met zijn laatste kracht en slacht er een pekertje aan en gaat dan van zijn stokje. Als de deur open gaat en het omstaand laag is bijluchtend wat er op het drompel leidt, komen ze tot de conclusie dat het Adam Hutrieder is, de verneemde kwarte baanrieder. Ze slepen hem naar binnen en stellen hem vragen, maar er komt geen antwoord. De jongen is er al heel oud. Eerst na een paar brandewindjes met zoeker is er weer onspreekbaar. En dan vertelt hij zijn verhaal hoe de smid van Jannewaard. En het omstaand laag doet een stap achteruit van bewondering. Hier zit een vent uit de vlier die de duel van Jannewaard in de eigen jongen had. Dat is een wonder. En dat de toe libben had. De kastelein had wel in de gaten dat deze verneemde hutrieder de eerste dagen geen redens en iets meer schenken ken. Dat hij zei, ik ken die wel bij je, bloei je maar en neem nog maar in. Ik betaal je. Maar daarmee is het nog net aanroen voor het dorp. De oormaas bij de bregen zit een ploegje volk te zien uit de bregen dat er geen bregen meer is. En een van haar zei dat ze schreef het werk van die turfskippers dit jaar in versen lezen. Ik heb wel gezegd, die hadden van die grappen, dan hellen ze draai erbij. Zou dat het wezen? Maar dan strampelt er een oud visker naar voren. Slacht in allereerst op een klomp zijn piepje even uit en zei: nee, dat is het net. Vannacht had Roon om in Friesland van het beeld onder mij de tjoekomar het ijs kraken en dien. Hier is sprake van bopennatuurlijke machten, bopennatuurlijke krachten. En ik wik het jem, hier komt Dalje op. En dat is nog net dingen. De oude man had gelijk. Want midjes, het is al schiemerig, al dik schiemerig, staat er weer een handjevol volk op het plak dat de bregen weer. En dan in één door ze van schrik een stap achteruit. Het ijs komt in beweging, komt omheeg. Een bult ijs, het breekt en daar komt de bregen, oh wonder, omheeg. Op de schouders van de smid. En die docht een stap naar voren en zette de draai in allereerst weer op het draaiwerk. Dan pakte ze zijn voorhammer en schonk het met grote stappen naar de bakkerij. Veegt wel eerst de deur eruit, die weer fjouwers om squattelen, maar daar leidt je smidden van Jannewaard om. Gooit hout en turf op het vuur, zodat het loogt als een gek. Die jouwt hem dan in allereerst del op een houtblok. En de rest van het verhaal hebben we te danken aan een dappere, moedige inwoner van Watten. Die stier terug een ruutje te kiepjen. En die zei, je zal net leeuwen wat ik zeg daar in die bakkerij. Hij ging daar op een blok hout zitten, die smid, die duivel. En hij stookte die oven op, hij raamde zo wat. En hij controleerde heel tijd al die stalen. Droeg wie is zijn wapen? Nou, krijg als de seinen van de deur is dat zijn wapen. Ja, dat zijn de omstanders, dat weten we wel. Maar hoe rond het ouw? Nou ja, het waren zo warm dat op een bepaald stuitje. Je leeuwen of niet? Rollen die kop die rollen eruit. Door de warmte, die deed hollen van die smid. Maar hij verblikte net, hij bleef zitten. Pas doet er heel droeg weer en ik zijn wapen, de hamer mooi bedroegen weer. Toen zet er deer bedaard. Die kop er weer op, scoorde wat met zijn bonkenrak, controleerde zijn mantel of jas, wat is het, en ging met grote stappen dat uit in de richting van Jannewaard. En ik ga letter jet, zei die tjoger die terug het rutje stiert te kiepjen, dat er daar een wijworden is in een van de polen. En dat nou is de reden dat inwoners van Jannewaard en Watten, ja van het hele Wetterland, de hele lege midden, Simmerdijs en bij het winter, aardig en vriendelijk binnen van vreemdelingen.
op het wetter en op het ijs. Want je weet het anders maar nooit waar je nog zien komen.